Ik hier van de morgen in Haas eerst de zinnen er aardig bij mijn letter beroemde loft. En oerjoen en vannacht sprutsen een hege temperatuur. We komen uit om het bij de 4 of 6 graden hinnen, op de eiland zelfs zo'n graden. En meestentijds bewolkt en het lieke droeg te blijven of het zo letter vannacht wezen matte dat er een beetje ruim valt. En verder een matige en vrij krachtige wind en die komt dan uit het zuidwesten waai. Ja, zorgen we naar morgen, dan hebben we morgen een waartype mooie bewolking. Maar wat ruim, de zinnen komt het denk ik net aan te pas, maar wel weer hege temperaturen, staan 9 graden. En de wind uit het westen naar het zuidwesten waai, die is matig en vrij krachtig, kan wel eens even krachtig worden in het kust- en waardgebied, kracht 5 en 6. In de joentijdbewolking, in de nachtbewolking, ruim, lichte ruim en dan zetten we op naar het vooruitzicht. Wel, toonse, een dag maar betiden ruim, lichte ruim, soms ruimt het even stevig, letter een buiig karakter en ik nog wel een paar droege perioden. Maar een hege temperatuur, 10 graden en bij Roegwaar, een hudde ontstwarmige wind in het kust- en waardgebied. En die komt dan nog altijd in het westelijke richtingen, want zuidwest en letter misschien wel west-noordwest. En dan zetten we terug naar de vreed en de sneeuw. Ja, dat worden 2 koudere dagen. Hè. De wind gaat om naar het noordwesten, naar het noorden. En op vreed en winterse bui, op sneeuw en droegwaar. Maar in de nacht wel 1 of 2 graden frost. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.